Dit weekend winnen de Friese winterkampioenschappen zwemmen in Sportstad Heerenveen. Een van de succesvolste zwemmers wie Vincent van Iperen. Hij hield 3 titels verdienen en zal letter op de dag voor zijn vierde gaan op de 100 meter vrij. Ik train minder dan vorig jaar, maar het gaat hartstikke lekker. Goed mijn rust gepakt, focus ervoor en gaan met die banaan. Dus, Wat is de reden dat je minder trainingsuren pakt? ja, ik ben nu uit het ORT. Dat is het team van Henry. Die traint als topsporters. Ik zit nu in de studie in Groningen, dus daar ga ik voor. Maar het zwemmen, hartstikke leuke sport en daar blijf ik ook voor gaan nog steeds. En dat pakt goed uit. En hier is dan de start van de 100 meter vrije slag. In baan 4 mooi Vincent van Iperen. Zijn persoonlijk record staat op 53,59. Zijn grote concurrent is hier in baan 5 Willem Kees Roos. Hij had een persoonlijke tijdstip van 53,72. Beide zwemmers komen uit voor Orca. Het wordt een spannende strijd. Maar het is Vincent van Iperen die het correct wint. En dat doet hij in een persoonlijk record van 53,14. En dan kun je zeggen dat het spijtig is dat hij hem net meer volslaat taluit op het zwemmen. Ja, hoe spijtig is zoiets? Je hebt bepaalde keuzes in het leven te maken. En op een bepaald moment is in zwemmen natuurlijk geen droog brood te verdienen. Alleen voor de echt absolute wereldtoppers. En dat zo iemand dan op een bepaald moment kiest voor een studietraject. En daarnaast nog heel graag zoveel mogelijk uit de sport wil halen. Ja, vind ik het een heel wijs besluit in dit geval. Dat hoeft net nadelig te wezen voor een eventuele zwemcarrière. Nou, in zekere zin wel nadelig. Zou je verder weer door willen groeien naar Europees niveau of naar wereldniveau. Ja, dan zal je echt volledig op het zwemmen moeten focussen. En dan is studie bijzaak. Vincent heeft gewoon een duidelijke keuze gemaakt om zich ook op de studie te richten. Omdat daar gewoon natuurlijk veel meer toekomst en carrière mogelijkheden in zitten. Een andere man in vorm is Gavin van der Werf. Zijn specialiteit is de schoolslag. Hij won de titel op de 100 meter en gaat hier van start op de 200 meter. Gavin zwemt in baan 4 en had net volle concurrentie op deze afstand. Zijn nieuwste concurrent, Erik Hachting, in baan 5, had een PR wat 12 seconden efter dat van Gavin luidt. De schierriger is de tijd die Gavin hier zwemt. Hij tikt het om in een tijd van 2,64. En dat betekent voor Gavin van der Werf een Fries record. Niet verwacht eigenlijk. Ik had eigenlijk het baanrecord willen zwemmen, dat was onder de 2,20. Dus nee, ging goed. Ik had niet verwacht, maar toch wel lekker. Die tijd die op goed 2,18, dat wie maar een NK zwom. Ja, dus het was in de topvorm en nu 2,17 seconden eronder. Dus wel lekker. Was gewoon, dat was topvorm en ik wist niet dat ik nu in zo'n vorm was dat ik 2,70 zwom. Dus, ja, wat is die eigenlijke doel? ja, ik vind het moeilijk om over te praten, doelen. Maar ja, Olympische Spelen, daar praat iedereen over. En ik weet niet of ik al in die richting ga, maar ik hoop het wel. En zien hoe ver ik kom. Je zag bij de 200 meter rechtslag bij in baan 12 Femke Leenstra. Zij pakte 2 titels op de 100 en de 200 meter vrij. Verwonderlijk dat ze mooi die onder 200 meter recht. Omdat ze hier kansloos is op dit nummer. Annemarie Worst uit Weesup. Haar PR luidt 15 seconden onder dat van Femke. En het volgende nummer op deze dag is de 100 meter vlinder. Waar het Femke zwier favoriet is en hoopt op een Fries record. De 100 meter vlinder eindigt dan voor Femke ek in een grote deceptie. Femke in baan 4, met Wendan Poelstra ek van Orca ging litten. En het weer dus echter net verstandig om onder 200 meter rechtslag mee te doen. Ja, klopt. Maar ja, het is een Fries en dan kan ik wel een keertje andere slagen zwemmen. En de 200 terug, nou ja, ook wel gewoon een leuk als om eventjes erbij te zwemmen. Als je echt puur naar het winnen van medailles kijkt, dan zou je de vraag kunnen stellen van goh, mik lekker op die 100 vlinder en neem je 200 rug even vrij. Maar die rugkrol die zwemt ze eigenlijk niet zo heel erg vaak, terwijl ze hem eigenlijk best wel goed kan zwemmen. Ja, en dan zijn zulke wedstrijden natuurlijk de uitgelezen momenten om dat er ook eens een keertje te doen. Bovendien, in de rugkrol kun je juist heel goed je onderwaterfases oefenen, omdat dat een hele belangrijke onderdeel is van het rugkrol zwemmen. Ja, en ze zwom wel gewoon een keurig persoonlijk record, dus ja, daar zijn we dan toch eigenlijk wel tevreden over.